Goedemorgen allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe vlog. Voor de mensen die me kennen, ik ben Sarah van Voort. En ik heb vandaag weer een nieuwe weekvlog. Nou, het is vandaag in ieder geval maandag. Ik ga vandaag een beetje aan school zitten. Het is echt kapot mooi weer, dus het is echt super chill. Ik heb dit zwarte topje aan van de, volgens mij van de Topshop. Oh nee, van de H&M gewoon. Deze van de H&M. Deze broek is van de Only volgens mij. Nou, ik heb een beetje tegenlicht, maar ik ben lekker in Zandvoort. Ik ben lekker aan het lopen op het strand. Het is echt zo mooi weer. Love it. Ik ben inmiddels thuis. En ik heb net gegeten. Ik had lekker pasta gemaakt. Ja, ik ga nu eigenlijk niks doen. Ik denk dat ik maar een week vlog ga editen of zo. Oh ja, en heel erg leuk. Kan ik wel zien. Ik heb van Isabel een heel leuk pakketje gekregen van Labella. Super vaak de vraag, waar heb je oorbellen vandaan? Waar heb je ketting vandaan? Ik heb heel vaak mijn sieraden van Labella. Dat is Isabella, haar webshop. En Isabella, voor de mensen die het niet weten of die nieuw zijn, dat is echt mijn beste vriendin. En mijn nichtje trouwens ook. Dus ik heb weer iets super leuks van haar mogen ontvangen. Ze verpakken het en versturen het altijd super leuk in deze verpakking. Echt heel erg leuk. Kaartje erbij. Heel erg leuk. En ik heb dus twee kettingen mogen ontvangen. En dit zijn echt volgens mij wel een van hun bestsellers. En ik vind deze ook echt heel erg leuk. Ze hebben sieraden dat echt bijna niet verkleurd. Gewoon, ik heb deze letterlijk gewoon al maanden in. Met douchen, met alles. En ze verkleuren gewoon niet. Dus dan heb ik deze lock. En deze chunky chain of zo heet die. En het grappige is dat ze dit bij hun groothandel inkopen. Waar Momo en Come Get Fashion en zo ook allemaal hun sieraden inkopen. En het is letterlijk precies hetzelfde. En hun hebben het voor veel goedkoper. Want deze oorbellen... Even Momo ook, Monica. Nou, daar zijn ze fucking duur. En bij Isabel zijn ze echt rond de 10 tot 15 euro of zoiets. En ik zag deze ketting ook op Come Get Fashion echt voor 21 euro. En het is gewoon precies hetzelfde. Dus het slaat echt nergens op. Zo. En dan combineer ik leuk deze erbij. En het leuke is dat ik voor jullie een kortingscode heb. Als je namelijk Sarah15 gebruikt... krijg je 15% korting. Bestel nu snel. En dan krijg je dus 15% korting op Isabel de website. En ze doet trouwens samen met Indy. Maar kijk hoe leuk dit is. Ik vind het sowieso wel heel leuk samenstaan. Los zou het ook kunnen. Ja, heel erg blij mee. Super leuk. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag dinsdag. En het is super mooi weer again. Ik heb dit aan. Super simpel outfit. Ik heb gewoon lekker een los topje aan van de Brandy Melville. En deze slangenprint broek van Shein. En ik heb roze slippers aan. Ik ga vandaag de hele dag aan school zitten met Bo. En ik heb dus oogpotlood op. En het ziet er gewoon niet uit. Ik vind het gewoon zo lelijk. Dus dat gaan we echt nooit meer doen. Maar ik ga dus zo meteen naar Bo. Ik heb hier al mijn spullen ingepakt. En gaan we de hele dag aan school zitten. Want... niet normaal hard nodig. Oh ja, en trouwens, de Face ID van mijn telefoon is kapot. Het is heel raar. Het deed het niet. Dus ik dacht, oké, ik zet hem uit en ik ga hem opnieuw instellen. En dat doet het gewoon niet. Dus weet mensen waardoor dat kan komen. Niet zo slim dit weer. My god, Bo en ik hebben sushi gehaald. Dus dit is een nieuwe... Bo en ik hebben lekker sushi gehaald in Alphen. Want je hebt dus een nieuwe sushi. I love sushi heet het. En dat was dus open vanaf 12. We hebben hier spicy tuna met garnaal. We hebben allebei een handrol met tonijn. We hebben lekker crunchy garnaal. En allemaal makis. En oh, zo lekker. En nog boontjes. Ja, we hebben twee soja daar ook één. En, oh ja, we hebben ook nog boontjes. Dat gaan we lekker opeten. Dat is toch een vlees naar doen, hè? Ja. Het is inmiddels 5:30. En ik heb echt niks aan school gedaan. Ik heb wel de hele vlog afgeëdit en ben ik nu aan het uploaden. Dus ja, even kijken hier. Ben ik een vlog van vorige week aan het uploaden. Het is alweer 5:30, de dag is alweer voorbij. Echt niks gedaan. Morgen moet ik werken en dan heb ik les. Ik ben echt heel moe.
Volgens mij ligt Boom boven te slapen. Zullen we even kijken. Ach, zo lief. Boom ligt boven lekker te slapen, maar... Laten we gewoon slapen, want volgens mij is het ook echt tyfusmoe. Nou, ik, jongens, ik denk dat ik obesitas ga krijgen. Net een milkshake gehaald bij de KFC. En nu zijn we weer friet aan het halen. Cheesy bacon fries bij de Burger King. Als jullie denken, wat heb je voor eetslip? Nou, ik heb nog nooit zoveel gegeten. Nee, het komt echt door die quarantaine. Ja, we hadden echt, we zijn helemaal omgeswitcht. Ja, echt. Diezelfde jongens die ook aan het maken is. Is hij heel iets eentje? Ja. Oh, zielig. Ik wil me helpen. Ik ook. Zit je zo? Ja, oh, ik wil dit en dit door de microfoon. Nee, ja. Je zit toch vanuit de ramen daar staan? Ja, dankjewel. Doei. Doei. Moet je kijken, laat zien. Echt niet meer als wat we vorige keer hadden. Nee. Nou, jawel. En ook meer fruit. Mm. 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 Ja. Is wel je eten zo vaak? Ja, maar ik heb een wondje in mijn lip, doet echt pijn. Wat was dat? Mijn buik. Lekker. Wel extra hoor. Ja. Ik vind het wel niet zoveel. Ik heb helemaal geen honger. Ik had het echt niet. Maar het is wel lekker. Ja. Het is echt heel Amerikaans. Oh. Maar ik heb dus een wondje in mijn lip. Door de stress dat ik ga zitten bijten. Ja? Ik denk het wel. Nou, een beetje... Goedemorgen allemaal. Het is vandaag woensdag. Ik had vanochtend les. Het is nu 12 uur. Hoe laat is het? Kort voor 12. En ik ga vandaag lekker varen. Woe! Ik hou zo erg van varen. Niet normaal. Wel lekker weer op zich. Het is niet mega mooi weer. Maar het is gewoon lekker weer. Ik heb dit topje aan. Van Shine of Shein. Ik ga voor een... Ik ga Shein zeggen, want mensen haten op mij dat ik Shine zeg. En deze heeft dus een hele mooie achterkant. Ik heb nu gewoon een bikini aan, dus dan boeit het niet of zo. En ik heb deze rok aan, ook van Shein. Slippers gewoon. En ik heb deze roze bikini aan. Die is echt heel erg leuk. Ik heb deze roze bikini van een bikini video aan. Die is echt kapot leuk. Ik ga zo meteen naar Isabel, want... Ik ga ze met Isabel varen. Maar ik moet haar eerst even helpen met haar webshop. Want ze moet allemaal dingen nog regelen. Dus ga ik haar even helpen. Ik heb net altijd aan school gezeten. Ik ga even wat eten, want ik heb nog niks gegeten. En Isabel belt me. Hey zus. Zou ik zo gelijk even wat meenemen? Echt? Sta ik in de vlog nu? Ja. Oh my god. Vlogje. Doei. Doei, tot zo. Tot zo. Nou, je hoort het. Ik ga even mijn spullen pakken en dan ga ik vandoor. Nou jongens, we zijn lekker aan het varen. Dit is Stan, Boekel, Daniel in de back, Plucky en Saartje in de back. We hebben hier Osso en Bart Jouta. Sorry, kan je het naam uit? Jouta? Ja, Jouta. Oh, BG dan. Daan, krijg je zin in de achterbuurt? We zijn lekker aan het chillen hier. Lekker aan het zonnen. Ik zie er echt veel lep uit. Oh, wat een leven, hè, Stan? Ja, top. Geniet ons. Daantje. Ik zou ook met Nien in de vlog. Sorry, Bart, even je naam uitspreken. Bart Jouta. Jouta, sorry, ik zeg YouTube. Jouta. Sorry, ik hoorde BG, Bart YouTube. Jij weet ik veel. YouTube. Theos, hij heet eigenlijk Tjak Huis, maar ja, zo mijn stem. Maar wat hebben we besteld? Allemaal patatje. Maar we gaan nu lekker verder chillen. We gaan nu lekker eten op de boot. En dan, ja, dat was het eigenlijk. Ze pakt gewoon voor jou. Goedemorgen allemaal, het is vandaag donderdag. Als je denkt, damn, het is zij gevliegd. Hell yes, want ik ga een video opnemen. Shoplog van ASOS en Gonget Fashion. Ja, ik ben gisteren lekker bruin geworden.
Ik weet niet of je het kan zien, maar we hebben gisteren heerlijk bruin geworden op de boot. Het was zo gezellig. We zijn echt pas 10:30 of 11:00 door het water afgegaan. Zo leuk was. Maar op een gegeven moment kwamen er allemaal vliegen. En ja, werd gewoon donker en zo. En dat was echt mega leuk. Maar ja, ik ben lekker bruin geworden zoals je kan zien. Ik heb nu wel natuurlijk heel veel foundation in mijn hoofd. Dus dan lijkt mijn hoofd altijd weer zeg maar wat minder bruin. Oké, nu lijk ik gewoon wit. Terwijl dat gewoon echt niet zo is. Maar ja, ik ga dus even lekker een shoplog opnemen. Ik had vanochtend les. Het is nu voor 12. Vanmiddag moet ik werken. En ik ben echt super blij. Ik ben echt met goede benen op bed gestapt. Ik ben super vrolijk en... Ja, dus goede moment om een video op te nemen. Ik heb daar de twee pakketten staan. En dit ga ik even ombouwen tot een op de geschikte filmlocatieplek. Het is echt donker hoor. Godverdomme. Hoi allemaal, leuk dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Zoals jullie aan de titel hebben gezien, ga ik vandaag... een shoplog doen. Zoals jullie aan de titel hebben gezien, maak ik vandaag weer een nieuwe shoplog voor jullie. Het is inmiddels 2:30 en ik ga denk ik lekker de video meteen editen. Ik ben ook een broodje aan het maken, want ik heb nog niks gegeten. Laatst ben ik alleen maar broodje in de oven aan het maken. Echt slecht. Maar ik heb lekker met ham, serrano ham en uitjes en tomaatjes en allemaal lekker. Het is inmiddels 3:50. Ik moet zo dus werken. Ik heb even een ander shirt aangedaan. En een nieuwe broek van de shoplog. Ik weet niet of ik deze riem er leuk bij vind. Of ik doe gewoon geen riem. Dat kan ook. Ik doe gewoon lekker geen riem. De shoplog is al online. Dus go watch it. En ik ga zaterdag naar de kapper. Hoe leuk. Ik heb er echt zin in. Ik ga dit ongeveer een beetje met mijn haar doen. Ik heb het al wel een soort van... beetje, maar ik wil het nog meer zo. Oh mijn god, maar ik ben weer terug van werk en ik zat net op de scooter, dus daarom is mijn haar helemaal netjes het vuur. Ik heb lekker eten, dus dat ben ik aan het opwarmen. En vanavond ga ik nog gezellig naar Bo voor de verandering. Weet je, laat ik eens naar iemand anders gaan. Gezellig met Isabel ook. Ik moest net ook samenwerken, want Isabel is ook gezellig. Allemaal, het is vandaag vrijdag. Het is alweer vrijdag, wat de. Ik heb vandaag gewoon lekker deze bralette aan. Deze heb ik van de shoplog. Dus wil je het zien, de shoplog gaat online. En ik heb gewoon lekker een sportlegging, want het is gewoon een chill outfit. En ik heb nu les en ik ben koffie aan het maken. De cashback is daar ook een leuke toevoeging aan. Zodat je dan ook extra wat sushi eten. Oh yeah! Trouwens, een beetje Lambo. Ik denk dat ik even kort een mini mukbang in deze vlog ga doen. Want dat lijkt me wel leuk. Voor mijn ik niet heel veel gevlogd deze week. Maar ja, misschien is dat dus niet waar. En dan heb ik eindelijk toch veel. Maar ja. Ik had dus vanochtend les, maar dat is al voorbij gelukkig. Dit is de voordeel. Ik doe dit gewoon aan. Oh, hun zijn al boodschappen doen. Ja, we zijn het allemaal aan het halen. Ik ga dus helemaal niet mee, dat wist ik niet. Oké, doei. Lekker ding uit de shoplog aan. Deze tas. Dit jasje van de Comiat Fashion. Deze bandeau van de ASOS. Ik heb gewoon lekker een legging aan. En deze schoenen van de Bershka. De legging is volgens mij van H&M. Gewoon lekker chill outfitje. Nou jongens. We hebben een lekker sushi box. En we ik hadden grote verwacht. Handrolletjes. Waar zijn die dingetjes? You know? Grote dingen. Oh ja. Oh, doe maar rustig allemaal. Dat sowieso weer comments krijgen dat ik niet op de beeld kom. Nou, nee, mensen, niet. Bo heeft hooikoorts. Ze heeft dik opgezwollen ogen en ze heeft gewoon even geen zin in de camera. Nou, nee, dat is gewoon helemaal gelijk. Dat is gewoon doodnormaal, zeg maar. Dit is gewoon... Zo weinig hebben. Ja, nee, je hebt dit ook al garnaal. Je hebt alleen maar garnaal, jij. Jij moet echt eetsmakelijk, lieve schat van mij. Eetsmaak. En morgen gaan we met z'n allen varen, superleuk. Oh, lekker best. Dit is lekker met een avocadootje erop. Is wel. Yes. Deze rijst is heel lekker. Ja. Nu proeven. Zeg maar het soort beetje smeuïge rijst. Niet zo. Ja. Wow. Zie je, dit is zalm avocado. Lekker. Oh, ja. En dit klopt. Dus je ook allemaal is wel. Ja. Deze lusje ook. Die komkommers. Dit niet. Nou ja, ik hou hier ook niet heel erg van. Mooi lekker hoor. Ja. De lekkerbouw.
Heel smeuïg. Ja, heerlijk. Lekker buiten. Kunnen jullie niet heel goed maken? Mm. Nee, dat slaat een beetje naar. Ja. Heb je nu nog gember? Moet je even kijken. Ik denk het niet. Volgens mij is het vorige keer opgegaan. Nee. Die hele pot? Nee. Ja, dan moet je kijken, schat. Ik weet het niet. Ik heb geen zin om het. Mij hoeft het niet per se. Hier is heel lekker. Iets een soort teriyaki saus op. Mhm. Kijk dan hoe hij. Ze zijn zo lekker smeuig. Ja. Wat doen ze met het rijst dan? Ja, ik wil het ook weten. Deze rijst krijg je toch niet, hoor. Nee. Maar dit is bij Shakura ook echt niet zo, hoor. Nee. Bij Shabu ook niet. Nee. Bij Shakura sowieso niet. Maar Shakura vind ik sowieso niet goed. Ziet er ook gewoon niet echt naar het uit. Nee. Het stinkt er ook bizar. Lekker die ook, hè? Mm. Ik neem wel zo één. Maar dit is wel heel veel rijst. Lekker met wasabi erop. Hoe wisten jullie dat ik alleen thuis was dan? Nou, dat vroeg, ik toch? Ja, maar. Ja. Ik ben eigenlijk altijd op dinsdag en vrijdag alleen thuis. Dankjewel. Gaat mijn neus misschien een beetje open van die wasabi? Ja. Oh, ja. Wordt er namelijk niet goed van, weet je. Kut vliegen. Dat is ook wel lekker hoor. Hey. Hoi. Die is gewoon een vlieg op gaan vliegen en die schijn gaat gewoon gelijk dood. Ja, dat is wel echt vies. Dit hoeft helemaal niet, hè, voor de leeuw. En we gaan het weer doen. Ja. Wij denken alsof we al het geld hebben. Ja. En wij zijn dan weer gewoon weer de pacht van geld kwijt. Klopt. Maar dit is 30 euro, hè. De vorige keer hadden we 1 rol voor 15. Ja. Dat is toch gewoon prima voor 30 euro. Ik vind het top. Isabel weer even lekker. Nou, het ziet er goed uit. Ik vind die rode ook heel lekker, Robbo. Ja, ik ook. Maar wel veel zalm hoor. Er zit wel heel veel zalm in. Ja, maar de meeste mensen houden van zalm. Juist. Ja. Juist zalm. Altijd. Zalm. Voor mij niet. Die rijst is zo. Nou. Dat is de tweede keer deze week, Bo. Weet het. Je eet het zo makkelijk weg. Ja. Ik kan gewoon niet wat aan. Wat is jullie favoriete sushi? deze. Ja, mijn ook. Mag ik er geen naam met Abby? Strange. Dit is je favoriete sushi. Ja. Voor mij misschien gewoon zo'n eentje van de café. Gewoon zo'n ultimate. Hallo. Ik hou echt van. Iets van gefrituurde garnaal erin. En dan van alles erop. Ja. Saus, dit, avocado. Zo. Ja. Nee. Ik hou ook wel echt van wasabi. Dat zegt oma altijd. Ja. Nee, ik hou ook wel echt van wasabi hoor. Ik ook. Meljarig. Oh ja. En ik hou ook van heel veel sojasaus. Kan niet te veel zijn. Kijk, die is mij wel bijna op de weer. Ja, dat is mij ook. Ik heb misschien nog wel hoor. Hier zit ook mayo in. Bij deze ook, volgens mij. Lekker, ik hou van saus. Ik ook. Nou, zie door. Wow, we zitten echt weer te vreten voor ons leven. Gaat goed, schat? Ja, het valt helemaal uit. Nou, hoertjes. Wat? Nee, die vliegen. Oh. Ja. Zijn wel een beetje hoertjes. Ik ga ook mijn handrol eten. Is deze nog een broodje zalm eten? Dit. Ja, ja, dat is zalm. Dat is. Ja, dat weet zeewier. Ik. Maar het smaakt echt naar vis. Het ruikt vooral echt naar vis. Nee. Kijk naar zee. Ja. Het is ook naar vis. Wie heeft deze handrol gemaakt? Die is niet helemaal. Gewoon een mega sushi. Ja. Oh. Ja, anders dan de vorige keer. Ja. Dat begreep ik ook al. Mensen gaan we zeggen als een varken eet. Ja. Denk ik. Ja. Omdat ik
Ik ben gewoon heel lomp. Ik ben gewoon knoeierig. Ja. Want bij mij was het naast of eruit. Als jullie een comment hebben over hoe we eten, dan ga ik je blokkeren. Niet meer toch? Nee, dan moet je gewoon doorspoelen. Nee, je moet gewoon niet kijken. Ja, dat zeg ik. Mm-hmm. Ja. Nou, dit werkt niet. We zijn na elkaar, mogen we niet tegelijk. Dus ben je toch om 11:30 klaar? Ja, denk het wel. Het is echt snel. We mogen niet tegelijk, maar misschien is er wel een overlapping. Nou, okay, maar ik ben echt niet later dan 2 uur klaar. Ik nee. Is wel dat ik dat 4 uur in die stoel zit. Nee. Tuurlijk niet. Wanneer dan? Waar is die wasabi dan? 2 uur zo. Ja. Ja. Ja, en ik dan? Ik begin pas om 11:30. Maar jij gaat niet je hele haar verven. Wel, ik ga ook maar verven. Ja, maar, toch knopjes? Nee, gewoon de onderkant, ja. Ja, maar ik ga ook uitzet doen. Ja. Moken veel werk. Schat, ik zit echt niet langer dan dat. Hoe lang was je de vorige keer bezig dan? Ik denk 3,5 uur. Maar goed, dat jij dan als eerste bent. Ja. Maar daar was zeg maar ik ook de laatste. Dus toen heb ze mij ook gewoon rustig aangedaan. Ja. Ik weet zeker dat ze mij ook sneller had kunnen doen. Echt topreis. Je hebt geen gember gezien. Wow. Die staat nog niet in de koelkast dus. Love it. Eigenlijk die met avocado is echt de best. Ja. Ja. Maar ja. Mm. Ze doen altijd komkommer dat goedkoper is. Ja? Ja. Vorige keer hadden we zo'n spicy tuna, 1 rol. Oh, €15. En dat was niet eens lekker. 2,95, was geen spicy. Van de hoofd van onze bok. Echt? De ja, what the fuck. Is echt crazy. Echt? Meen jij daar? Dat is echt. Wat echt joh. Ja, wat gaan we nog mee? Ja, ik neem even zo'n geila nog. Ja, ik ook. Ik heb die nog niet genomen. Echt niet? Nee. Oh. Mag ik dan deze? Mm-hmm. Ja. Oh, dit was een dikke rol. Doe maar even uit die vlogboot. Ja, het wordt te lang. Weet ik, ging... Hebben we nou 5 minuten gefilmd? Dat kan niet. Nee, net zag ik nog 10 minuten staan. Oh, ik dacht al, we hebben echt niet alles binnen. Het is inmiddels 4:15. Ik moet zo meteen werken. Ik ga de laatste paar sushis opeten die we nog over hadden. Want ik ga dus zo werken en dan wil ik wel gewoon even lekker... Kijk, ik heb geen honger, maar ik wil wel gewoon even wat eten voor werk. Dus dan is het perfect. Goedemorgen allemaal! Het is vandaag zaterdag. En ik ben onderweg naar de kapper. Superleuk. Ik ga dus mijn haar verven. Beetje grijs aan de onderkant, nog grijzer. En daarna ga ik varen. Dus, nou, wat een topdag. Niet normaal. En ik heb niet zo heel lang geslapen. Dus ik ben best wel moe. Dus ik heb net een paar liter koffie erin gegooid. En dan kunnen we de dag weer tegenaan. Nou, we zitten lekker bij de kapper. Bode haar is geverfd. Echt heel mooi. Love it. En zo meteen ben ik aan de beurt. Oké, ik ben terug van de kapper. En ik ben heel rood. Ik ben schatten. Dat is Maxime. Hey. Wel een vriend. En ja, mijn haar. Ja, je kan het misschien niet zo goed zien nu in het licht, maar het is wat lichter. Super leuk en mooi. Dag je varen. Het is inmiddels fucking laat. Het is al 10:00. En we hebben gewoon nog niet eens avond gegeten. Isabel, we hebben nog niet eens avond gegeten. Het is 10:00. We wilden de boot een paar hapjes op, maar... Daar blijft hij zeg maar ook wel bij. Oh, Pluk heeft mij gebeld. Oh. Hey. Hey, Sar. Je hebt gebeld. Ja, en je weet het, zijn we bijna weg, niet? Ja, we zijn ons nu aan het opmaken, maar we hebben zeg maar nog niet avond gegeten. Dus we gaan even snel wat in de frituur gooien en dan komen we. Gezellig. Is het leuk? Ja, sowieso, natuurlijk. Weet je wat echt grappig is? Oh, nou? Jij belde net en ik was net aan het vloggen. Oh, sorry, dus ik heb je vlog verpest. Dus je bent nu weer in de vlog. Oh, leuk. Maar in ieder geval, het is al 10:00, we hebben nog niet eens avond gegeten. Maar we ons wel helemaal geflikt, hè, zus. Oh my god, ja. We zijn geflikt.
Zo, wat een lelijk licht. Zo, wat is dit? Ik lijk net een homo. Wacht even hoor, dit kan niet, jongens. Ik lijk gewoon Jos. Nou, zo is zo. Wij zijn weer helemaal geplinkt. Voor de mensen die vragen waar is het topje van? Ja. Ik weet gewoon dat het gaat komen. Deze is van Shine. Oh, mijn batterij is bijna leeg. En deze is van... En Azos. Deze kettingen zijn van Labella, van mijn webshop. Jongens, kijk maar, nu zie je maar goed. Ja, nu ziet het goed. Mooi geblondeerd grijs. Ik heb ook nog een beetje geblondeerd grijs. Mm-mm. We gaan nu gewoon lekker wat in de frituur gooien, because YOLO. Ja, kut, zullen we weer vreten. Saar, we gaan echt... Ja, maar dat zeggen we elke dag. Echt, Saar. We gaan het er niet over hebben, hoor. Nieuw. Hey. Iemand zei, hoe kan je er zo uitzien? Ik zeg, mooi vet zijn als ik zou eten. Dus ja, nou... Nou, jongens, ook jullie zien, dan ziet het echt als een catfish. Nou, dat ga ik er zeg maar niet in. Nee, kijk, die catjes. Oké, maar we gaan... Ik heb dorst zo overbrengen. Ja, limootje. Oh, hier is deze van mijn jongen dan? Van mij. Dus zondagavond. Ik ben echt helemaal dood. En fucking moe. En ik ga slapen. Ik heb vandaag iets gedaan. Ik heb sushi gegeten. Fucking lekker. En waarom ben ik zo donker? Ik heb al geen zin om het licht aan te stellen, jongens. Ik ga het bij de vlog afsluiten. Van slaap. Ik heb echt niet geslapen dit weekend. Ik hoop dat jullie de vlog leuk vonden. Geef een duimpje omhoog. Volg me op Instagram, abonneer, belletje aan, you know it. Maak een screenshot en stuur het naar mij op DM. En dan ga ik misschien wat terugvolgen. Oeh, leuk. Maar ik ga nu echt vlog afsluiten. Ik hoop van jullie.